vertel eens wat van jou. Ja. Want ik neem aan, dit ken ik. Ja, dat ja, vertel eens wat. Dit is bushokjesglas. Ik zet er nooit meer jaartallen op sinds 2000. Maar dan niet? Nee, dat vind ik niet nodig. En ik kwam ooit langs het, op weg naar mijn atelier, langs het raadhuis gefietst. En daar was iemand in dolle drift op de pui ingereden. En daar lag dus echt zo'n stapel met allemaal glasscherven. Zo mooi, dus nou ja, wijndoosje met glas mee achter op de fiets. Ja. En toen ben ik eerst een jaar bezig geweest ongeveer met alles uit te vinden wat er niet mee kon. Zien we wat er gebeurt en daarna zien we wel weer verder. Dat vond ik zo uniek wat hij toen had gemaakt. Dat waren schilderijen, maar ik zeg, ik dacht nou geschilderd. Ja. Nee, kijk, als je nou goed kijkt, dan zie je dat komt van een terras. Dat is zonwering. Oh ja, die zonwering. Ik zeg zonwering. Ja, dit soort dingen. Ja. Ja. Kijk nou. Hier heb je dit soort dingetjes. Nou hebben we het. Ja. Die zonwering die werd eraf gehaald, wilde ze weggooien. En die mocht ik die hebben. En toen heb ik het op een spilatter gezet. Ja, hey, uniek. Dat blijft me altijd bij. En dan heb ik oude motieven gebruikt die ik vroeger wel eens gebruikt heb voor schilderijen. Ja. En dan in het kleine weer hier opgezet. Laat er nog eens een zien. Dit soort dingetjes. Helpt die man nou eens? Ja, ik zal hem even helpen. Dit is dus, dit zou zo op een elektrische zonwering kennen, hè? Zo naast elkaar, hè? Komt het eruit? Dit soort Kom maar, ik dingetjes. hou er een beetje vast. Ja. En dit soort dingetjes heb ik dan. Dit is ja. Ja, en ook in het grote heb ik ook een paar grote er nog bij. Zo, kijk nou. Ik ben eerst psycholoog geworden. Ik kan het bijna niet uitspreken. Nee, het was toch Zeg jij dat is Tom? psycholoog. Nou, ik heb 8 jaar bij een psychiater gelopen. Oké. Jij zat in je maken kantoor en testen. maakte afspraken met Ja. galeriehouders. En zo. Ja, ook dat ja. En dan declareren. Ja, dat zijn Ja, doeken. kijk. Zo! Zo, hé. Hey, dit is geen kikker, Jan. Dat zie ik zo al. Nee, Dat is, Tijdloos. dus nou ja, er kan heel veel niet. Ja, nee. En één ding kan wel, je kan het ingieten met een kunsthars. Ja. En daar ben ik een tijdje mee bezig geweest. En dit was dan mijn glas in lood. En we hadden het net over droedels, maar Jan heeft ook alweer een boekje over droedels gemaakt, hè? Krabbels en droedels. Krabbels en droedels. Professioneel, hoor. Professioneel. Ja, nee, dit zie je echt dat hier zit de hand van Henk niet in, geloof ik, hè? Wie? Oh. Nee. Nee, ik zou niet durven. Ik zou niet durven daar wat Jij zou alles weer achter elkaar zetten natuurlijk, Jan Kroeze, krabbels en droedels. En dan laat je dit doorlopen op de achterkant natuurlijk, hè? Ik durf hier niks meer te zeggen, weet je dat? En dan Jackie bellen. Nou, gaan we het echte atelier in, Henk. Dit is het voorportaal. Hier staan wat boeken. Jongens, kijk even uit. Ja, voor het opstapje. Ja. Ja.